Applaudisseren voor jezelf en voor de supporters. Dat mag, want 2025 was op het veld een prima jaar. De ploeg van Danny Buis speelt zich in het seizoen 2024-2025 al snel veilig. Ik denk dat het sowieso knap is dat Fortuna nu al het 8e jaar op rij Eredivisie gaat spelen. Hebben we het prima gedaan, maar het seizoen is nog niet voorbij. We willen nog 9 punten erbij scoren. De Sittardse ploeg leek zelfs op weg naar de play-offs voor Europees voetbal. Die ballon ontplofte toen bleek dat er geen UEFA-licentie was aangevraagd. Dat ongeacht of wij 8e of 9e geworden, dat moet nog blijken. Dan ga je sowieso die play-offs niet spelen. En dat gaf het team een mentale tik. De Sittardse ploeg beëindigde het seizoen uiteindelijk op een 11e plek. Met slechts 2 punten achterstand op een play-off plek. Maar ondertussen was wel de algemeen directeur en man van de club, Ivo Fennings, gesneuveld. Ik weet niet precies hoe lang, 6, 7 jaar directeur geweest. Het is een zware job, wordt soms echt onderschat. En dan is er soms een wisseling. Martijn Merks is uiteindelijk zijn definitieve opvolger. Mohamed Ihatare duikt in de zomer opeens op in Sittard. Tekent een contract, maar is dan nog niet topfit. Je kan hem ook topfit gaan maken met wedstrijdminuten. Want ja, we kunnen allemaal zien dat het een jongen is met exceptionele kwaliteit. Mohamed Ihatare, een panenkaartje. Ondertussen blijft de Sittardse ploeg punten sprokkelen. Soms gaat dat moeizaam, soms knotsgek. Zoals in het laatste thuisduel van het jaar. Een 4-3 overwinning op AZ. Als je dan hier met 3 punten staat na deze wedstrijd, beter kan bijna niet. Ik zeg dat ik heel trots ben op deze groep. Ik vind dat ze een hele goede prestatie hebben geleverd. Natuurlijk was het de laatste weken teleurstellend. Als je een paar keer verliest is dat altijd teleurstellend. Maar je moet uiteindelijk naar het eindresultaat kijken. En dan sta je in de winterstop op 21 punten. En dat is ruim boven de degradatiestreep. Financieel duiken er wel weer zorgen op. Fortuna zegt de samenwerking met hoofdsponsor Cineo op. Het cosmetica-concern heeft na 3 maanden nog steeds geen sponsorbijdrage betaald. Fortuna staat er financieel niet al te best op. Dus dat heeft zo'n situatie met een hoofdsponsor die dan niet betaalt. Ja, dat is iets wat niet helpt. En we zijn met het hele kantoor, met iedereen bezig om te kijken hoe we zo snel mogelijk weer een andere sponsor kunnen vinden. Conclusie van dit kalenderjaar. Op het veld scoort Fortuna prima. Bestuurlijk echter een diepe onvoldoende.